De hele garage wie overal halen. Watercontainers door de dik, de glierbaan van de Baandra, de verkiezingsboot van de FNP om 4 gooit. Ik zal de trampoline van de baan weer daalt zetten en ik zie in één keer al die varvers achter op mijn hak. Ik denk, nou, wat dit nou is. En toen maak ik foto's en daar zeg ik ineens, toen ik op de computer hier van, jij gaat eraan. Nou, toen ben ik wel botskropen. Waar had het in? Ja, als ik het wist, dan hing je net stien. Bedreigingen om mensen die politiek actief zijn in Friesland komen vaker voor. Zo wat onder andere Jelle Hiemstra, toen nog PVV'er, in 2011 mishandelen. Ik zie er in 2009 een skippenkop in de tuin van Annemarie van Gelder van de Partij voor de Dieren. Recent nog, die uit onderzoek blikken dat 1 op de 3 rietsleden in Nederland met agressie en geweld te maken heeft. Zie ik een mensen die dit doen. Nou, het is een heel getal die je betaalt. Dat je gaat wel iets aan en dat je vrouw gewoon de kapot omgeet, dan is het een hoge prijs om te betalen. Alleen je moet wel in je rekkenschap houden dat het in mijn roeping en zo hak ik altijd een field. En het motiveert me alleen maar om juist terug te gaan, want er is net één die bepaalt wat stopt als ik zelf. Jonkende vernielings en bekladding worden direct 3 brieven bezwargen. Krijg voordat wij komen te filmen, laten we in de brievenbus. De politie houdt hem op voor haar onderzoek. Collega-rietsleden in Karspelen veroordelen de actie. Ik is de burgemeester intussen ingejochten. Het is bijna handschrift, er mist zo'n letter. En het is, ja, om er maar met de humor in te doen, dus ik nog onfatsoenlijk om binnen FNP zo'n Hollandse tekst erop te zetten. Ik weet echt net waar ik het ziekje maak, maar dat ik me nog had, dat is duidelijk.